Hoi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Als je denkt, wat klinkt die vreemd? Ik ben ongelooflijk verkouden. Ik heb gisteren op een rommelmarkt gestaan op de kraam en daar ben ik verkouden geworden. Ja, ik ga het hebben over het paasbestand wat Poetin heeft uitgeroepen. Dat heeft hij gedaan zonder overleg. En uiteindelijk is zijn paasbestand ook door zijn eigen leger totaal niet nagekomen. Dus je vraagt je af, wat is hier aan de hand geweest? Nou, het lijkt erop dat hij alleen maar iets heeft gedaan om Trump een beetje tevreden te stellen. Van kijk, we hebben een paasbestand afgekondigd en Oekraïne houdt zich er niet aan. Nou, niet alleen Oekraïne, Rusland dus zelf ook niet. Dus het is een beetje een show voor de bühne. Maar voor de rest stelt het niks voor. Oekraïne heeft er gezegd, oh, we kunnen wel, als je zo graag een bestand wil afkondigen, dan kunnen we wel verlengen. Nou, dat is dus niet gebeurd. Het is gewoon maar een showtje geweest. Ja, dan komt er deze week komt er wel het punt dat de Verenigde Staten zegt, ja, wij willen nu graag op het los. Wij willen nu zien dat er daadwerkelijk iets gaat komen. En die kans dat er daadwerkelijk iets gaat komen is heel klein. Want de Verenigde Staten wil de Krim aan Rusland geven. Daar gaat Oekraïne niet mee akkoord. Maar Rusland wil ook de andere delen van Oekraïne niet afstaan. En zouden ze dat wel ja, gedwongen toe worden, dan gaat daar dus niks gebeuren, want uiteindelijk wil Rusland dat niet. Ja, de gevechten aan het front die gaan op en neer. Bij Pokrovsk is duidelijk Rusland in het nadeel. Daar zijn ze aan het terugtrekken. Maar op andere plekken heeft Rusland wel het voordeel en zijn ze nog steeds land aan het veroveren. Er zijn enorm veel aanvallen gedaan met Chinese motoren. En dan komen die Russen, twee mannen op een motor, komen ze aanrijden, kijken hoe ver ze komen. En ja, daarmee weten ze wel grond te veroveren. Het is de vraag in hoeverre dat dan echt ook zo blijft. Want het punt is, die soldaten op de motoren, die zullen de zaak niet overleven. Maar vervolgens zullen anderen erachter aankomen. En die zorgen uiteindelijk voor het feit dat er dan weer grond voor Oekraïne verloren gaat. Maar het blijft een zeer slordige zaak op deze manier. Je raakt ongelooflijk veel soldaten kwijt. En dat heeft Rusland ervoor over om dan toch weer een weilandje hier, een gasveldje daar te veroveren. Maar het is verkwistend tot en met. Het kost heel veel mensenlevens. Een van die aanvallen, er zijn 300 Russische soldaten bij omgekomen. 150 motoren kwamen aanrijden en ze zijn allemaal omgebracht. Maar ja, dan gaat toch weer wat grond verloren voor Oekraïne. En dat is het de Russen waard. Het is ook zo dat die motoren uit China komen. En China is daadwerkelijk spullen aan het leveren aan Rusland. En ja, dat is dan toch weer zo'n punt dat je dan toch ziet dat China heel graag handel doet met Rusland. En daar dus ja, ook van profiteert. Waarom? Ja, Rusland voert kolen, steenkool naar China uit. En die moet China betalen. En die betalen ze dus met producten zoals motoren, maar ook drones en dergelijke. Ja, is voor Oekraïne geen goede zaak, geen leuke zaak. Maar China wil handhaven dat ze vanuit Rusland die goedkope spullen blijven krijgen. Ja, en dan moet voor China die oorlog blijven voortduren. Dus China is hier vooral bezig om die oorlog te laten voortduren, want dan hebben ze een goedkope energiebron in Rusland, die ja, voor hun gunstig uitpakt. Want het gaat met de economie van China niet goed. Helemaal niet goed zelfs. Dus vandaar dat ze die goedkope energie goed kunnen gebruiken. Nou, ik voel dat het niet zo goed gaat met me, dus ik hou ermee op. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin een gratis nieuwsbrief. Dankjewel. Houdoe.